Vastelovensdinsdag stond de boerenbruiloft op het programma, waarbij Joey en Yvonne in het onecht werden verbonden. Neem lekker plaats, fijn dat jullie er ziet. Dus jullie ziet Joey en Yvonne. Joey, ik zie dat je verder gehalveerd ziet dan de gemiddelde veestapel. Sjoerd, rustig aan, rustig aan. Joey is te vertrouwen, is ook politie. Sjoerd, ja. Yvonne was ooit al bruutje op de voet kapot. Moet echt goed komen. Oké, goedgekeurd. Ik beloof ook dat ik elke vasteloven met O proost, maar niet meer voor O betaal. Ik beloof ook dat ik altijd naar O zou luisteren, maar ik ga er niks mee doen. Ik beloof ook dat ik ook niemand naar huis zal brengen. Nee, dat heb ik ook nog niet een keer gedaan. Maar ik beloof wel dat ik u een brandend huis zal redden. Wat mooi. Ja. Ik beloof ook een mokier merken niet uit te wassen. Verder beloof ik ook dat je nog vandaag geen gebruiksaanwijzingboekje meer van mij hebt. En ik beloof ook nog vandaag ook onechte trouw. Prachtige woorden. Yvonne Smits-Jansen, dochter van Jan de Smit uit het Zagenwettersriek en Anja van de Kempweg, neemt u tot uw onwettige echtgenoot Joey van de Sterren, zoon van Anton van de Viskoningin uit het Turftreiersriek en Netje van het bouwbedrijf uit Smaakt-Holtes, belooft u trouw alle plichten te vervullen die de wet en de huwelijksstaat verbindt. Wat is daarop uw antwoord? Ja. En dan Joey van de Sterren, zoon van Anton van de Viskoningin uit het Turftreiersriek en Netje van het bouwbedrijf uit Smaakt-Holtes, neemt u tot uw onwettige echtgenote Yvonne Smits-Jansen, dochter van Jan van de Smit uit het Zagenwettersriek en Anja van de Kempwegen, belooft u trouw alle plichten te vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Wat is daarop uw antwoord? Zeker, eindelijk. Dan verklaar ik, prins Rob II, dat u vanaf nu als man en vrouw in het onecht aan elkaar verbonden bent. U mag de bruid kussen. Wilde jij die misschien hangen om deze trouwerij te bezegelen? Dit is hoofdwijk. Iemand die de sleutels wil hebben? Zeker. Hoe dat jullie boeien afkrijgen, dat ziet er zelf maar samen uit. Ja, goed. We hebben een hele mooie bruiloft gehad natuurlijk. Hè. De ceremonie was super ludiek samen met de Wouten. Dus, en we zijn verbonden door middel van de handboeien. Hè. Dus dat is heel erg tekenend voor ons. Maar hoezo is dat tekenend voor jullie dan, die handboeien? Weet jij dat, Yvonne? Nou, Joey werkt bij de politie. Mijn echte mens werkt bij de politie. Vandaar natuurlijk. Ja, precies. Het verbindt elkaar. En hoe heb je het gehad tot nu toe vandaag? Ja, geweldig. Heel mooi. Alle trajecten waren gewoon super. Vandaag is het echt onze dag. Heel bijzonder. We zijn al begonnen met een hele mooie stoet deze kant op. Maar ben je ook nog wel een beetje verliefd? Ja, dat is een goede vraag. Nou moet het natuurlijk ja zeggen, hè? Ik wou net zeggen. Dan kunnen we er niet meer onderuit. En hoe komen jullie dan bij elkaar? Kies jij of hoe gaat dat? De bruid mag kiezen. De bruid werd gebracht en die mocht de bruidegom kiezen. Dus, nou, dan ben jij de gelukkige dus. Ik was zeer zeker de gelukkige, ja. Ik wist ook niet tegen wie ik ja zei. Dus dat was 2 dagen later pas kreeg ik weer thuis opgehaald en toen bracht ze mij geblinddoekt naar het bruidje toe. En dat bleek Yvonne te zien. Ja, superleuk. Ja, echt top. En dan ga ik nog even vragen over die handboei. Moet die nou omblijven vandaag? Hoe gaat dat dan? We zien al af. Hoe heb je dat losgekregen? Ja, ze hebben mij links snel de sleuteltjes in de hand gedouwd. Dus
Anders is het gaan doen vandaag. Hey, hey.